Ik ben 68 jaar en ik heb thuis altijd bij mijn Hasselse aars dialect geklapt, Hessels geklapt, tot als ik een jaar of 7, 8 word. En mijn pa, die journalist werd, die vond toch dat we moesten beginnen op een letter schoen te klappen. Want dat we anders nooit goed kunnen schrijven in school. En van toen af hebben we tegen ons ma Hessels geklapt en tegen ons pa AN. En daar loopt heel gemakkelijk even zo, we begosten in het Hessels, we gingen even naar schoen en trek. En mensen die ons bezig hielden, moesten er dik bij lachen. Wat er aan meegewerkt heeft in de tijd, ja, dat zal zo rond de jaren 50 geweest zijn. Dan wordt er vooral op de scholen heel veel nadruk gelegd op ABN spreken. En dan wordt in elke school wordt er een ABN-kring opgericht. En in mijn school, dat een heel streng school, een heel streng nonnenschool, daar moesten we zelfs elkaar verklikken. Als we op de speelplaats hier de iemand anders Hessels klappen. Zuster, zij heeft schoon geklapt en dan kreeg zij zo een vilte, roei toen op haar schort, op haar zwart schortje geplakt. En dan moest ze dan gestoken bij een groot spel en dan moest je dan een oor of zo bij rondlopen. En totdat je iemand anders gevonden had die nog insprook. En dan kost de tong verrijzen. Zo erg wordt het. Maar dat heeft er dus veel toe bijgedragen dat de meeste kinderen hun dialect grotendeels zijn kwijtgespeeld. Want er wordt dus altijd ook heel veel benadrukt. Jij moet ook thuis op de letter klappen. En geen Hessels meer. Dus kinderen deden dat en de aars volgde dan maar. Een tijdje geleden, begin juni of nee, in maart toen ze een schoon periode was, aan het rijden in mijn auto, zo met de kleedjes onder de mouwen. En ineens zat de bedrein van achter en Jine zit dat in één keer, Moeke ben ik, Moeke, uw vel valt af. En ik zeg, wat? Ik dacht dat iets van mijn auto was dat hem zei. En hij komt zo van achter en hij zegt, uw vel valt af. Je zegt, dat is gewoon dat. Merci. De volgende zit, je zei ook al heel oud, hè. En de derde zit, wanneer gaat jij eigenlijk dood? Ik zeg, ik ben nog niet van plan van mijn pijp af te kuisen. En zo zegt er dan weer een, rookt jij ook pijp? Ik dacht dat er alleen Bompa deed. Mogen vrouwen dat wel?